het succes van de Vlaamse film Dance 5, The Son of Dance, gaat ook deze week weer een nieuwe Vlaamse blockbuster in première. De Rode Loper ging voor u een kijkje nemen op de set van Jommeke, The Movie. We spraken onder meer met de regisseur van de film, Erik van Looy, en kijken naar enkele fragmenten. Het is een coming-of-age movie, zoals de Amerikanen dat noemen. Het gaat over de groeipijnen van Jommeke eigenlijk. En in die zin is het ook wel een heel ernstige film. Gaat je mee naar professor Gobelijn? Nee, jongetje, ik ben Perenboom aan het spelen. Lauwerik. Hé, hey, daar is de professor net. Hallo, hallo professor. Hallo, vijanden. Vrienden. De professor is weer verstrooid zoals altijd. Ik denk dat het een soort andere kijk is op Jommeke. En de scène die je net te zien kreeg is een beetje de cruciale scène van de film. Omdat ze de volwassenheid van Jommeke toont tegenover de kinderlijkheid van Philip Berke. Dus een groot contrast tussen die personages. Het is een serieuze bewerking van het verhaal. Ik had niet liever Jommeke gespeeld. Ik kwam daar niet echt voor in aanmerking. Ik bedoel, er is geen betere Jommeke dan Stanny. Zowel fysiek als inleving. Nee, ik was heel blij. Of ik ben heel blij met de rol van Philip Berke. Anderen willen Hamlet spelen. Ik wil Jommeke spelen. Ik wil Jommeke zijn. Want Jommeke is ook een twijfelaar. Eén probleem bleek te zijn de gedresseerde papegaai. Die moest uit Engeland komen, dat was te duur. Maar Philip Peters speelt met de papegaai. Dat is zeer goed, zeer realistisch. Alleen de scènes waarin je op de schouder van Jommeke moet gaan zitten, dat loopt soms een beetje moeilijk. Maar ik ben zeker dat we dat voor elkaar krijgen, dat het zeer overtuigend zal zijn. Kunnen we draaien, Erik? Ik moet eerlijk zeggen dat het een beetje een jongensdroom altijd is geweest van mij. Als kleine jongen las ik natuurlijk ook Jommeke. En ik moet altijd zeggen dat ik mij geïdentificeerd heb met Flip, omdat hem ook Flip heet. Dat is de papegaaienkop van Flip. Dat weegt al snel. Dat weegt al iets, hè. En Flip speelt dat weg. Je ziet hem niet met zijn eigen gelaat in de film, Flip Peters. En toch voel je hem. En dat maakt hem zo'n groot acteur. Ik ben heel fier op deze rol, want ik heb er 3 maanden voor in de jungle in Borneo met andere papegaaien voor samengeleefd. Ik ben ook meerdere keren vanaf 20 meter uit een boom gevallen. Ja, in één keer al zoiets van wauw. En dan werd ik echt één van hen. Jogo. Ja, goed. Ja, nee, Jogo. Ik heb eigenlijk alle acteurs die ik wil. Het enige, ik ben nog wel in onderhandeling met Mark Reinebo voor de rol van Theofiel. En ik ben benieuwd wat dat gaat geven. Ik ben Mark Thijsmans en ik speel in de film de rol van Rosemietje. Ik ben Mark Thijsmans en ik speel de rol van Annemietje. Of is het andersom? Erik heeft de namen Annemieke en Rosemieke veranderd in Annemietje en Rosemietje om een soort statement te maken, denk ik. Een soort van positieve discriminatie voor de homowereld. Daarom wou ik daar ook heel graag aan meewerken. Hij wordt geconfronteerd met Annemietje en Rosemietje, wat hem toch die kant optrekt. Anderzijds is er zijn vriendschap. Is het wel vriendschap? Hè? Met Philip Berke. Is dat niet eerder liefde? Philip Berke is geen homo. Nee, jongetje, ik ben Perenboom aan het spelen. Wanneer mag ik uit de bosjes komen? Kan er iemand een cue geven voor... Was het Rosemietje of Annemietje? Rosemietje ging eerst komen. Rosemietje. Ja. Kan er iemand een cue geven voor Rosemietje? Elke goede acteur heeft iets schizofreens en dat heeft Mark heel erg. Vind. Je kunt er alle richtingen mee uit en is multi-inzetbaar. Ik stel voor misschien dat ik een soort van huppeltje doe of zo. Ja, dat kan, is goed. Maar ja. Dat ik eigenlijk toch gewoon mijn eigen stem gebruik. Dus dat is eigenlijk toch een soort van tweeledigheid heb, of denk ik nu te veel na? Zo van, ik kom aangehuppeld een beetje als een meisje, maar ik gebruik toch gewoon mijn eigen stem. Ja, ik denk iets te veel na, maar dat is beter te veel dan te weinig. Ja, dus okay. Doe het maar. Ja, ik zal het eens proberen. Ja. Hè? Ja. Right. En actie! Jukkelie! Ja, het is zeer fijn om de set. De set is heel rustig en relaxed. Het is echt kameraden onder elkaar.
voor de rozenloper. Ja. Dat wordt uitkijken naar Jommeke, de movie. Binnenkort in de bioscopen dus. De dubbele kin van Gary Hagger gaat solo. De kin heeft een album opgenomen dat volgende week in de winkels ligt. Het wordt een dubbel cd met vooral covers waarvan de bekendste, de Sinatra-klassieker I've Got You Under My Kin, het van Willy en Willeke Alberti bekende nummer Niemand laat zijn eigen kin alleen en de kerstklassieker Er is een kinneke geboren op aard. Gary zelf was niet bereikbaar voor commentaar.